Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Tijdens de opening van het nieuwe parlementaire jaar werd gisteren wederom duidelijk welk effect COVID-19 heeft op het leven van de Curaçaose bevolking. Dat bleek uit de toespraak van gouverneur Lucille George Wout. Sinds 2020 is alles veranderd. Dingen die vroeger een feest waren, hebben nu een sober karakter of worden volledig gecanceld. De COVID-19-pandemie heeft op iedereen een grote invloed. Mensen zijn hun baan kwijtgeraakt, ze zijn ziek geworden of zijn zelfs gestorven. Maar de pandemie heeft ook laten zien hoe veerkrachtig en vasthoudend de Curaçaose bevolking is. Dat zei George Wout namens de regering. De nieuwe regering wil volgens de gouverneur de bevolking laten zien dat ook zij deze veerkracht en vasthoudendheid bezitten. De regering werkt aan de ontwikkeling van een herstelplan. Een plan dat zal moeten gaan dienen als kompas voor alle facetten van het leven. Een in staat van ontbinding verkerend lichaam is gisteren gevonden in een put. Naar verluidt gaat het hier om een slachtoffer van moord. Alles wijst erop dat de man er al even lag. In de namiddag ontving de politiecentrale een melding dat er uit een put in de buurt van Camina George Willems bij het Curaçao Festival Center een zeer onaangename lucht kwam. Daarnaast waren er op die plek veel vliegen. Een familie die al een aantal dagen een geliefde kwijt is, besloot een kijkje te nemen. Het lijkt erop dat het gevonden lichaam inderdaad degene is die zij kwijt waren. De brandweer is tot gisteravond laat bezig geweest om het lichaam uit de put te halen. Toen dat lukte, kwamen ze tot de ontdekking dat het hier gaat om moord. Aan beide voeten was een stuk rots vastgebonden. Het lichaam vertoonde verwondingen, wat op mishandeling duidt. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Thuiswerkoplossing heeft naar alle waarschijnlijkheid geleid tot een kwetsbaarheid, met gevolgen voor het operationele netwerk van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Dat wordt geconstateerd in een voorlopige conclusie in het momenteel nog lopend forensisch onderzoek naar de hack bij de bank. Volgens het onderzoek heeft deze kwetsbaarheid hackers in de gelegenheid gesteld om toegang te krijgen tot het netwerk van de bank. De CBCS heeft na de ontvangen waarschuwing op 2 september met hulp van een expertteam onmiddellijk het Incident Response Process opgestart en maatregelen genomen om de gevolgen van de cyberaanval tegen te gaan. Werknemers van Taller Social Santa Marta uiten gisterochtend nogmaals hun onvrede over de manier waarop zij betaald worden, namelijk niet. Het is niet de eerste keer dat dit gebeurt. Het lijkt erop dat bij iedere regeringswisseling door de werknemers geprobeerd wordt te krijgen waar ze recht op hebben. Er zouden al verschillende akkoorden gesloten zijn, maar tot op heden heeft de instelling zich hier nooit aan gehouden. Vakbond APFO houdt zich al een tijd lang bezig met de zaak. Kenneth Bremer van de bond meldt dat het ook nu weer fout gaat. Ongeveer een week geleden hadden de werknemers hun geld moeten ontvangen, maar dat wordt op onrechtmatige wijze ingehouden. Er moet volgens Bremer niet vergeten worden dat het hier ook om vaders en moeders gaat, die verantwoordelijk zijn voor de zorg van hun familie en onkosten hebben.
Op de Rooseveltweg vond gisteravond een ernstig ongeluk plaats. Een voetganger werd aangereden door een auto. De vrouw overleed vanochtend, zo werd bevestigd tegenover Extra. In eerste instantie had de centrale alleen te horen gekregen dat er een ongeluk gebeurd was. En de exacte situatie was niet bekend. De eerste patrouillewagen van de politie die arriveerde werd geconfronteerd met een ernstige situatie. En op basis hiervan riepen ze meer hulp in. Het slachtoffer lag bewusteloos op straat en verkeerde in kritieke toestand. Na aankomst van de ambulance werd de vrouw direct aan de medische apparatuur aangesloten en met spoed naar het ziekenhuis gebracht. Daar is zij vanochtend overleden. In het recreatiegebied Maripampoen heeft de Curaçao Tourist Board gisteren het project Curaçao Tadushi Limpi gelanceerd. Douche wordt hier gebruikt als schoon. Een schoon Curaçao is mogelijk, alleen moet iedereen zijn steentje bijdragen, aldus het CTB. Er is een campagne opgericht met als motto Samen houden we Curaçao schoon. Tijdens de lancering liet minister van Economische Ontwikkeling, Roetmilde Larmonie Cecilia, weten waarom een schoon milieu op Curaçao belangrijk is voor zowel de bewoners als toeristen die het eiland bezoeken. Hugo Clarinda, adjunct-directeur van het CTB, sprak over de schoonmaakacties die ook onderdeel zijn van de campagne. Hij legde de nadruk op het schoonmaken van openbare en toeristische plekken. En de documentaire Tjurendi de eindsprint is gisteren in aanwezigheid van Tjurendi Martina in première gegaan op Curaçao. De documentaire was eerder al te zien in Nederland. Martina, die in Tokio namens Nederland meedeed aan de Olympische Spelen, is gefilmd tijdens de voorbereidingen op de uitgestelde Olympische Spelen. Ook werd hij gevolgd in zijn persoonlijke omgeving en blikt hij terug op hoogte- en dieptepunten uit zijn carrière. Met hulp van een aantal stichtingen kunnen meerdere scholen de documentaire gratis gaan bekijken. Op 27 september, tijdens de schooluren, zal de documentaire op een groot scherm in Punda en Otrobanda afgespeeld worden. Aan het eind van de week, op 18 september, zal de documentaire voor het publiek gaan draaien. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.